Premier Schoof komt op bezoek. De Nederlandse minister-president Dick Schoof zal later deze week eventjes op Curaçao en Aruba doorbrengen. Dat komt, hij is op 6 en 7 november in Brazilië tijdens de klimaattop in Belém. Daarop zal hij naar Colombia reizen voor de CELAC EU-top. En tussendoor is er even ruimte om Curaçao en Aruba te bezoeken. Dus vrijdag en zaterdag is hij hier. Hij geeft zaterdagochtend een persconferentie. En dan zal hij aangeven wat de reden van zijn bezoek is. En ook wat de twee bezoeken aan de twee toppen heeft opgeleverd. In Brazilië gaat het om een klimaattop. En in Colombia gaat het om een top van de Europese Unie. Die wordt georganiseerd door de Community of Latin American and Caribbean States, CELAC, samen met de Europese Unie. En daar wordt gekeken naar het partnerschap tussen Europa en de Latijns-Amerikaanse en Caribische staten. En de versterking van de positie van de EU als betrouwbare